The Nativity and the irregular past tense. Hanig entangle Gabriel o hier gemurre. Hoerste, nabieg egel orst, beri tu mak. Ga Jozef agus murre, suas o Galilee, go Balagaivi, Bethlehem. Ranig id Bethlehem. Ach, gaduried atje furig. Huried atje aan een stapel. Agus ruk murre a un geen wiek. Goa na boegelen een neoch on hengelin. Ga je het ge Bethlehem? Hur het eerste aan een prazig. Rein het gaardiges. Gon ik truien aan aarst en neer, runnig zijn aard en neer. Huk ne truien, tjelken, te jese. Rein sjo herret vieig. Huk een hengel, ravig, de Jozef. Ga een tjellig nu ga niefetsch, gus een tuur herret baas.